U heeft het papje gecremeerd. Hey, hoe met reizen houden. Zo'n schöne leeft ze niet. Ja, dat vond ik voor kinderen hoor. Ja, dat veel te duur voor ons was. Je moet je in het vuur stellen. Namensdag, geboortsdag, Vaderdag, Oosteren, Sinterklaas, Weihnachten, Nieuwjaar. En dat keer 6 kinderen. Door de kinderen van en dan onze kindskinderen hoor. Ja, de jong geld bij. Ja, dat houden van zijn leven ons verdiend. Echt niet. Ja, en wat dat we nog voor dat kon nog immer HBS geschonken. Weet je niet wat dat is? HBS? Hemen, wind? Nee, ik zoeken, sloepen. Ja, en die sloepen die anders dan gebroken. Lief. De homo's 58, echt hoor, 58. Dat wil je niet weten. Dat kon je met 6 man goed lopen. Ja, echt hoor. Ja, dat had ze me allemaal verteld. Ja, maar wenn ze niet gezien als ze jullie het niet waar. En voor wat nu hoor? Dat zijn maar voor hem. Op de 4 schat, dat stond 0,0, stond dat vol met dozen, vol met sloepen hoor. En de jongeren, ik kwam naar vuren naar de directie. Vroeger voor een goosterd zemmer. 4 maal gaan van hem verhuizen op de 4 schat. Alleen vanwege die hoeren sloepen. Ja, dan word je door. En dat de hoerenkaal, wat dat immer doen was. Hij heeft 25 jaar op je koel gewerkt. Je zijn leven papier erop. Ze zijn er een woord met 50 jaar heen. En we zijn nu nog met 17 jaar bouwen, schraven en een pensioen te krijgen. En dan wat allemaal zo vies was. En een dag niet te laat, is een dag niet te leeft hoor. Je zei ik ook je verloren maar je laat. Dat blijft leven. En dan ook nog wat. Jeder weg met hem 2 maal naar de kerkhof. Lief, ik vroeg aan een pap, ik zei, hoe lang is de man dan nu al dood? Ja, 40 jaar je lief, ik zei het. Ik zei, loont zich dan nog dat ze nog met op Hema is, wat? Nee, en dan hebben we als kinderen besloten, dat papje gecremeerd. Ja, en dat moet ze aanvragen, dat is niet wie met België. Nee, die doen dat nog in een mandaat. Nee, moet ze dat aanvragen. Lief, en wat een papierkram was. Boah, ja, dat hebben we met de dokter Nandes gekald, was. Ja, dat wordt ook vuur. Dat heb je nog nooit dat hem verdiend, was. Ja, dan hebben we met alle 6 kinderen onderzegend, was. Dat was schön. Dat was hier wie meeste stemmen gelden, was. Echt hoor, dat was schön. Ja, alleen nog papa tegen. Nee, hij wil opgestopt werden, was. Ik zei, dat is mir egal. Ik zei, even ik moest een stuk frisser niet in de boot, was. Ja, die anderen willen dat ook niet. Ja, de horen we. Ja, dat kon vroeger goed al niet tegen verlies, was. Ja, dan hebben we nog een brief geschikt naar de gemeente, was. Ja, en wie die lezen, wie lang dat hele pensioen droeg, te worden de zoeie regel, was. Ja. Wie wil bescheiden over de gemeente? Dan niet ietsje met hem van crematorium gebeld. Laat je niet kisten. Ja, dat werken een jonge kameraad van mij, was. Dat Harry van der Lingelaan. Hij heeft hem opgebeld. Ik zei, en Harry, ik zei, wie heet het? Sleutlijken zetten, sleut zetten, het is crisis zetten. De luwe, de oude handje geld meer of zin heeft verzekerd, wat? Nee, zetten, dat is werkelijk slim. Het is wel zo slim zetten, dat hij langs de durentje bij aan een schellen vrouw vinger gestorven is. Wat? En wenn ze met er nog een tweede erbij doen, zetten, dan heeft ze een dooskeertje als korting. Nee, zitten, laat zo in familie zitten, door de man van je gestorven. Ja, je geld. Ja, zitten wat tieste dat was. Ja, zet dan niet die vrouw toch maar je cremeert zitten en doe niet met je jongen in een plastic emmer, was. Wie die even aan de deur kwam, wordt er boomroes geschmolzen. Blijkt dat die vrouw nog een kunstheup had. Ik zei, ja, Harry, zo'n een beetje schaals de emmer, was. Ik zei, dan had je hetzelfde heen met de pap. Ik zei, hongerij. Ik zei, dan op het 50 gewerkt. Zijn reis had in het casino gelegen, had alles verkocht. Ze leed zo nog naar jullie jongen. Ik denk, dat moet ze vlot zien, hoor. Ja, wie dit zit ook al voor de vogel weer gevlogen. Ja. En die vroeg aan hem, ik zei, Harry, ik zei, vertel me eens, ik zei, wie heet dat in zijn werk? Zo je dat cremeren, hoor. Ja, lijken zitten, daar hast de keuzes terug, hoor. Ik zei, en, hè? Ja, zeker zitten, dus ze zitten. Ietsje zitten. Is een blomstuk zitten met 6 dregers, dat is schön, dat is chic. En het tweede zitten is een keertje met een deur. Is ook schön. En het tweede zitten, dan moet ze veel langer in haar lopen. Ja, dan kun je maar 4 kozen.
Ja, ich finde, auf der Letzte muss sie nicht mehr so viel Geld ausgeben, wa? Ja, aber ein paar Wochen noch höchst mal, ja, oder was? Dann sagt er, am Schluss allein gesagt, wenn ich dazu sie sagte, dann muss er von Flott ziehen. Ich sag, ne? Ja, sagt er, wenn ich mir 140 Kilo könnte jeder nicht mehr. Ich sag, ne? Nee, sagt er, da fällt mich doch der Rüster. Ja, dann fragt er noch an von, wie ihr da durch das Bett ausgehen. Ich sag, ein Bett sagt mir das. Ich sag, das schläft er nicht mehr, wa? Ja, und dann bin ich noch flott mit der Rollator, bin ich noch nach Hornbach gelaufen. Ja, dann habe ich da 2 Paar schön schwarze Handgreife, Jule. Ich denke, die stehen schon auf der Gräse an, so, der bruder doch nicht mehr, wa? Ja, dann kann ich mir bewahren. Ich denke, wenn da nichts da ist, kannst du halt Licht zurückbringen. Ja, und da lief der Kaffee durch. Der Kaffee durch, der Mann von Sevier da. Das ist schon, echt wo, das kann ich jeder Ringer anbefehlen. Das ist fein. Du siehst, wer könnt und wer nicht könnt. Wenn jetzt jeder, wer nichts sieht, wa? Ja, und dann haben wir noch hier Fotos gemacht, hey, die sucht er war. Haben wir noch hier Fotos gemacht, war Polaroid, ja, ein paar Wochen, sie wie drauf stumm war. Nee, und da haben wir noch gesungen und gedanzt. Und in der Polonaise noch ein paar Verhob. Und ich muss sagen, an die Handgriff kannst du dann gut festpacken. Das war schon echt wahr. Ja, und dann wurde das auch gerade im Zeit führen. Und ich muss sagen, es ist auch schon, hey, wie der Blanche für sich auch war. Wie in einer Jung. Und war ein Schube, wie in einer Jung war. Ich sag noch an den Pap, ich sag, nu stell dich doch nicht so an. Ich sag, der Mann liegt da auch, hey. Ja, kijkt mich noch so wies noch. Maar die war auch dood. Ja, dan moet ze der Mann da auch beim Reden geben, wa? Ja. Nee, lieflü, ich zou sagen, had ich der Älteren Ehre, so können wir noch Döx zusammen vieren. Auf!